in einer Handwar i dan Ruda Arloer du Tjent av et au Adressa ur skuld Spant du saker Spe Re Yeah Ich will ein Riatenau Anlasman, een trimenai archarisch Waar uw weer is kwai aan een koe Trilonen, het zijn een uur Jezus Ach, bambed, maar erg blij En ja, huis aan Nani, aan bagar plaisir Als is terug op jou, aan la carmurion de Sirvenai Purement brascoulé Met kleine nuur, rumen vrij Abilars visuele